Hi. Het is nog steeds zondag, alleen al een paar uurtjes later. Ik heb vandaag wedstrijd. Ik heb er zin in. Ik word ook een beetje zenuwachtig. Ik ga vandaag een KNS-proefje rijden. Proef 1 en 2. Mijn doelen zijn de proef rondkomen, er niet afvallen en heel veel plezier hebben. Heb jij er nog toevoegingen aan, Rebecca Blokzijl? Het ging de vorige keer zo goed dat ik zou zeggen, rij op de letter vandaag. Nou, na een kort nachtje doen we dan nu alweer de BB. Het is weer wat anders dan een picknicktafel. Nou, het is dus heel erg zenuwachtig, maar goed, we gaan het zien. Zo, even ontstressen, even lekker uitgalopperen. Is ook wel lekker na gisteren, na de crosstraining. Eventjes alles eruit. Kind is uitgegalopeerd. Die is daar. Even alle stress eruit en ook wel even lekker, omdat ze gisteren natuurlijk die crosstraining, oefenwedstrijd iets achter gedaan heeft. Dus dan kan het vel even uitspieren. Nu therapiedeken op en ja, misschien nog even in de molen of straks nog even in de molen. Ik ga Vroontje en Henja even in de molen zetten. Gaan we opruimen. En ik denk dat we dan even naar huis gaan een tijdje. Altijd lekker. Dan kijken we vanmiddag weer verder, want als het goed is komt Danielle naar Arkenhoeven. En gaat ze op Verona buitenom een poging doen te stoppen. Als ze dat kan, dan mag ze een keer crossrijden. Maar laten we eerst maar zien of dat kan. Zo. Ik ga het paard even in de molen zetten. Eerst hoefjes krabben. Nou, paard is nog fit en vrolijk. Die wil er helemaal uit. Dus daar ben ik blij mee. En ze loopt wel niet zo fit en vrolijk. Maar ze stond wel te dringen aan de deur. En ze heeft interesse in alles. Wat gebeurt er allemaal? Dus dat is heel fijn. We hebben ook wel eens anders. Ga ik Henja nog even halen. Tess had spullen opruimen. En ik ook. Van gisteren nog. En dan gaan we lekker naar huis, denk ik. Ik heb net wedstrijd gedaan en het ging niet heel goed, maar het ging ook niet heel slecht. De eerste proef was ik niet tevreden over en de tweede wel. Daar was ik ontspannen en ging het goed. Voor mijn gevoel dan. Dus ik ben benieuwd. Wat de jury ervan vindt. En waarom was je nog niet tevreden over de eerste proef? Wat ging er mis? Ik was op het eerste stuk ook heel graag winnen. Dus was ik heel erg van nee, ik wil winnen. En ik duur. En daarna dacht ik weet je wat. Dus wou zij op de binnenhoeslag rijden, deed ik nog wel een klein beetje mijn best om haar naar de hoeslag te krijgen. Maar het lukte niet. Dacht ik jouw best. Handhouden ging wel heel goed. Ik ben in de tweede proef ben ik ook nog van galop gewisseld, want ze deed niet, want ze zat niet in een goede galop. Ik ga weer daarheen. Ik heb mijn vest nodig. Ik heb het koud. Zo, ik ben inmiddels weer thuis. Even allemaal rust. Ik hoor geen paarden meer om me heen. Tam, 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 tam. Ik heb hier mijn protocollen. Die heb ik hier. Proef 1. Proef 1. Ga weg, vlieg. Sorry, dat was een vlieg. Vlieg, doei.
En er staat wat verbeterpunten. En er staat hier knap gereden, leuke pony. Succes verder, dankjewel. En dan mijn tweede proef. Daar was mijn moeder heel trots op. En dan moest ze ook bijna van huilen. Niet. Jawel. Want ik ben van galop geweest omdat ze verkeerd zat. Ik had bij ze allebei 185 punten. Ik had voor houding en zit van de Amazone / Ruiter had ik een 7. En voor verzorging in het geheel had ik een 8. Dan heb ik voor stap, draf en galop heb ik een 6,5. Contact en verbinding op een 6. Rijvaardigheid en harmonie 6. Het effect op het effect van de hulp is ook een 6. En de impuls, het arbeidstempo tijdens de 3 basisgangen is 5,5. Dat zijn mijn protocollen en dan zie ik jullie weer morgen. Oh nee, nee, niet morgen. Dan zie ik jullie zo weer, maar er gaat zoiets heel leuks gebeuren. Het is dinsdag vandaag en Tess is ziek, dus ik ga nu naar de manege om de paardjes even in de molen te zetten. Ik had zelf wel kunnen rijden, waren het niet dat wij zaterdag richting Zwitserland en dus richting Bella gaan vertrekken, wat super gaaf is. Maar ook met zich meebrengt dat een aantal dingen gewoon afdienen te zijn. Daar ontkomen we niet aan. Daarbij is het einde van het jaar in zicht en dat is eigenlijk wel altijd een ontzettend drukke periode. Omdat dan contracten en zo allemaal weer vernieuwd of gestopt moeten worden. En dan moet er altijd veel denkwerk zit daarin. Niet altijd de leukste periode, omdat niet altijd alles even leuk is om over na te denken. Maar dat hoort er natuurlijk ook gewoon bij. Dus ik ben nu, ja, ik heb maar voor gekozen om Vroom vandaag maar een extra dagje vrij te geven. Morgen rijdt Kim er. Omdat hij graag nog een dagje wilde rijden en ik graag wilde springen. Dus die doet morgen Verona. Als Tess beter is, dan kan ze zelf natuurlijk Blondie weer rijden. En anders dan logeren we haar eventjes of iets, zoiets. We gaan dus zaterdag vliegen, wat natuurlijk hartstikke spannend is. Of in ieder geval een beetje spannend is. Tessa gaat voor het eerst vliegen, dus dat is ook spannend. We hebben contact gehad met de KLM, dat is de maatschappij waar we mee vliegen. En we mogen in het vliegtuig filmen, dus dat is alvast heel fijn. Op Schiphol moeten we een beetje, ik denk dat we in de publieke ruimtes wel mogen filmen. Maar met Schiphol hebben we verder geen afspraken. Dus of we daar iets kunnen filmen, dat weet ik nog niet. Inchecken, uitchecken en zo, dat mag in ieder geval allemaal niet. Dan gaan we dus zaterdag vliegen naar Zurich. En vanuit Zurich hebben we een auto gehuurd. Die kunnen we dan eventjes ophalen. En dan gaan we dus naar de familie van Bel. Vinden we heel spannend. Die wonen dus in Zwitserland. En net over de grens, daar is Bella in Zuid-Duitsland. Dus dan gaan we vanaf het vliegveld, denk ik, eerst naar Bel of eerst naar de familie, dat weet ik nog niet precies. We zijn er best wel vroeg al, om een uur of 8:30 landen we, dus om 9:30 zullen we die auto wel hebben. Dan zaterdag heb ik begrepen, mag Tess op Bel zelfs rijden, dus dat is leuk. Nadeel is wel dat haar laarzen en cap dus dood eenvoudig in handbagage moeten. Dat is minder makkelijk, maar we gaan het in ieder geval proberen en anders moeten we toch maar een koffer meenemen. Zondag gaan we ook naar Bel, dan gaan we maandag en dinsdag even naar Interlaken. Want Jules die moet gewoon naar school en Sanja moet natuurlijk gewoon werken. Dus dan gaan wij 2 dagjes vakantie houden. Dan gaan we woensdag terug, want dan is Jules jarig. En dat gaan we samen met Jules en Bella en haar oude moeder natuurlijk even vieren. En dan gaan wij naar een hotelletje. En dan vliegen we donderdag weer terug. Van dit alles komt uiteraard een uitgebreid verslag in de weekvlog. En we maken van Bel dan natuurlijk een aparte video. Helemaal over hoe het nu met Bel is en waar ze staat en wat ze doet en gewoon alles natuurlijk. Dus dat krijgen jullie dan allemaal in een zondagvideo te zien. Ja, ik kan jullie natuurlijk meenemen naar de manege en laten zien hoe ik de paarden in de molen zet, maar dat lijkt me best wel saai. Dus dit was de dinsdag. Hopelijk is morgen Tess weer beter. En dan zien jullie haar morgen weer, woensdag dus. En anders dan
ga ik wel longeren of zoiets. Hallo, ik heb de muziek even wat zachter. We hebben wat dingen gekocht. Dan begin ik maar bij het bijzonderste. Tada! We hebben nieuwe tondeuzen, omdat onze oude, die, ja, je hoort het al, oude. We can make it open. Jee. Oké, ik maak hem open. Ik hoop dat dit de goede kant is. Vandaag is het 16 oktober volgens mij. En hebben de boeren weer een protest en wij zijn in Den Haag. Dus dat werkt niet. Pam, pam, pam. Oh ja, wacht. Eerst jullie laten zien natuurlijk. Tam, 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 tam. Tada. Dus eerst ligt er een briefje in. Zo. Wat erin zit, zit een accu in met een oplader. Toevallig is dit een oplaadbare batterij. Mijn vader die heeft een batterijwebshop, dus dat komt erg goed uit. Als ik deze aan hem laat zien, dan hoop ik dat hij weet waarvan dit is. Dus hier hebben we deze en daar zit ook een... Ik ga het even laten zien hoor. Een poortje bij. Je moet dan... Kijk, dan moet je de batterij moet je hierin doen. Dan moet je deze hierin doen. En deze moet je een stopcontact doen. Ik snap het, het is erg ingewikkeld. Maar ik kan het denk ik wel. De politie moet er bij de pas komen bij waarschijnlijk weer dat boerenfestijn. Nou, dan heb ik dat. Dat is natuurlijk... Oh. Heb ik nog het borsteltje. Daarmee kan je hem schoonmaken. Leg ik die even erbij, tot ik dat zo even kan voordoen. Doe je. Ik hoor net, wij zijn nog steeds in Den Haag. En totdat rondom Den Haag helemaal vast staat door de, buren, door de boeren. Het maakt niet uit, want we hebben wees, dus we komen er wel. We hebben wees, lukt wel. Oh, hij doet het. Hij doet het! Dan hebben we dit hele leuke vestje voor haar. Het is een 152, de shoe. Ik hoop dat je dit past. Is je very beautiful. Dan hebben we een schuurblok. Ja. Poetsblok, dat was hem, ja. Want Blondie houdt van om vies te worden. En ik weet nog wel, toen ik Blondie kreeg, toen heb ik deze gekocht. En dat heeft me echt geholpen. Dus deze heb ik nu weer gekocht, want die van mij was op. Dan hebben we nog een cadeautje voor Bella. Dat is deze Lickit. Zit er 4 in. Bella vindt er 3 lekker. Ze vindt oranje, vindt ze mee. Verona, die heeft die zelfs uitgespuugd. Vraag me niet waarom. Het is gebeurd. Dus die. Dan heb ik nog een spons. En we zijn 2 sponsen kwijtgeraakt. We? Ja, we. Maar jij niet. Dan hebben we iets heel leuks. Hij krijgt zelfs elastiekjes en pinnetjes bij. Vind je het toch zin? Nee. Maar kijk. Dus deze. Die kan ik ook wel even uitpakken. Dat is voor je knot. Want meestal heb je zo'n donut. Dat is zo'n rond dingetje met een gat erin. En dat is een hartjesvormig dingetje met een gat erin. Ook een hartje. Waardoor je een hartjesknot hebt in plaats van een gewone. Nou, dat is die. Dus die ga ik bij mijn volgende wedstrijd gebruiken. Kijken of het werkt. Dan een van de grootste dingen. Dat zijn 2 handwarmers. Nee, oké, ik maak een grapje. Dit zijn mijn winterlaarsjes. Want als wij naar Zwitserland toe gaan, gaan wij... het is daar waarschijnlijk erg koud. Dus dan heb ik deze aan. Oh, ik zou even zo aardig zijn om dat kaartje... Oh, je krijgt ook nog glimmertjes bij voor als de glimmertjes afvallen. Dus Christine kan hem daarna nog maken. Kijk, zit daar wel van die ijsdingetjes op. Ik had eerst ook nog van de zomercollectie van Imperial Riding. Dat is met al die kleurtjes en dingetjes. En toen zag ik deze en dacht ik, oké, weet je wat? Deze vind ik toch wel een stukje mooier. Dus ik heb nu deze. En dan het beste van allemaal. Het is een hele mooie zwijtetas. Yay! Nou ja, dit was 13 minuten uitleg over... Mijn shopblog.
Ik ga het niet langer maken. Ik zie jullie op de manege. Hallo. Blondie is vandaag een beetje druk. Ze springt alle kanten op en gaat alle kanten heen. Dus ik ga wel over heel de bak, dus jullie kunnen me niet altijd zien. Maar... Dus ik doe wat rustige oefeningen. Ik ben net al begonnen. Klaar. Up. We gaan even naar Blondie in haar natuurlijke habitat. Nee, Blondie. Kom. Pasje. Goed zo. En nou blijf. Blondie. Sorry hoor jongens. Nee, Blondie. Ik ben op de Arkelhoeve en we gaan vandaag rijden. Ik heb er zin in. Nou Tess, je had zondag wedstrijd gehad. Ja, klopt. Hoe was het gegaan? Ja, best goed. Mooi zo. Twee keer dezelfde punten. Kijk, goed. Ik ben les geweest bij de Arkelhoeve. Het is nu niet meer de boer om tour. Het is inmiddels ook 7:45 en het is al pikken donker. Dat had ik niet verwacht. Nou ja, de winter begint eraan te komen. Ik heb weer op wat verschillende dingen gelet, want ik heb Blondie een tijdje niet gereden omdat ik ziek was en ik voel me nog steeds niet helemaal lekker. Want ze ging er af en toe ging ze vandoor, maar af en toe wou ze ook niet meer verder. Dus daar hebben we naar gekeken, hebben we ook proberen op te lossen, is ook een soort van gelukt. En nu ga ik eten. Dus, ik heb vandaag springles, dus als ik op Body Protector aan ben, dus als ik weer een bodybuilder ben, dat betekent dat ik op Verona springles doe vandaag. Ik heb er heel veel zin in. De reden waarom ik ook op Verona spring af en toe is omdat mijn moeder vindt het goed dat ik af en toe op andere paarden rijd. Dat ik dan verschillende technieken van paarden kan ontdekken. Dus yay, we are going! Ik ben één dingetje vergeten. Eén heel groot dingetje. Het is ook nog best pluizig. Diegene heet namelijk Verona. En het heeft te maken met de stapmolen. Dus mam, zou je Blondie even vasthouden of Verona uit de stapmolen halen? Ja hoor, gaat toch wel. Dankjewel.